bellen hier? Ja, dat ook niet. Ja. We hebben een lammetje, die had de mem die hier 2 lammen kregen, maar die wil maar 1 ha. Dus nou, toen belden ze dus op van, hij mag zin om een lampje grut te brengen met een fles. Nou, dat laat ik dus wel aan, dus vandaar dat we hier een lampje hebben. Ja, in de box. Dan kan ik natuurlijk naaien. En dat is het leukste. Hé, kom eens. Ja, dat was toen gek, hè? Dat was wat haar. Ja, zit weer aan de koffie en doe niks. Hij had wel toren zeker. Ja, dat had hij zeker. Hij is erop oude jagen. En hoe is het dan een lampje in de huiskamer? Ja, hartstikke leuk natuurlijk. We hadden lente in huis. Kom maar. Is het mij? Gaan we naar de brievenbus. Kom maar. Kom aan. Oh, Tommy. Kom aan. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Kom maar. Kom aan. Just the two of us. Building castles in the sky. Just the two of us. You and I. Kom maar. Oeh, komt dit wel goed? Ja, hier doet niks. Oh, oké. Oh, dat is een skier. Ja, het is geen hoon. Kom maar. Nee, ik heb die Kom jongen maar. tegen. Ja, nee, wij een skipje in de hoes. Ja, nou ja, is heel leuk. Leuk, hè? Just the two of us. We can make it if we try. Just the two. Ja, goed zo. Ja, kijk hier nou. Just the two of us. Kom maar. Building big castles way on high. Just the two of us. You and I. Is mij. Just the two of Ja, kom maar, kom maar. Let's get it together, baby. Het is krak een hoentje. Ja, schoothondje. Ja, ze rijdt ook mooi achter die aan, hè? Dus ik ging wel eens vaker maar de boden in. Ja, nou, de Bjorn is wel een heel eind, maar zij hebben naar de brievenbus, dat is wel een leuk ritje even mij. Dat is wel gezellig, hè? Al die mensen. Al die bandjes, die biertje. Die willen me al je op scoort dan. Ja, joh, Loeke wel bekijks. Ja, echt hoor. Ja, geweldig leuk. Kom maar.